Groente. Deze video behandelt de Nederlandse woordenschat voor groente en groente kopen op de markt. Groente kopen. Vandaag gaan we een verhaal horen over Stijn. In dit verhaal leren jullie de groentenamen en hoe je ze kunt kopen. Stijn is een vriendelijke man die van koken houdt. Hij heeft besloten om een heerlijke groentesoep te maken. Goedemorgen. Vandaag ga ik naar de markt om groenten te kopen voor mijn soep. Eerst maak ik een boodschappenlijstje. Stijn pakt een pen en papier en begint te schrijven. Ik heb wortels nodig. Wortels zijn lekker en gezond. Dan heb ik aardappelen nodig. Aardappelen maken de soep dik en voedzaam. Bloemkool, dat is ook een goede keuze. En natuurlijk uien en knoflook voor de smaak. Hij schrijft verder. Ik heb ook bonen nodig. Groene bonen zijn perfect. Paprika's, die geven kleur aan de soep. En sla voor een frisse salade erbij. Komkommers zijn ook lekker fris. Courgettes, die zijn zacht en lekker in soep. Tomaten, die maken de soep lekker zoet. Kool, dat is goed voor de gezondheid. Broccoli, dat is een supergroente. Avocado's, die zijn romig en gezond. En tot slot pompoen. Pompoen maakt de soep zoet en romig. Stijn kijkt op zijn lijstje en controleert het nog een keer. Boodschappenlijstje. Wortels. Uien. Paprika's. Courgettes. Broccoli. Aardappelen. Knoflook. Sla. Tomaten. Avocado's. Bloemkool. Groene bonen. Komkommers. Kool. Pompoen. Dit klopt, ik heb alles wat ik nodig heb. Nu ga ik naar de markt. Hij gaat naar de markt en begint zijn groenten te kopen bij zijn favoriete boerderijwinkel. Goedemorgen, Maria. Hoe gaat het met je vandaag? Goedemorgen, Stijn. Het gaat goed, dank je. En met jou? Ook goed, bedankt. Ik ben hier om wat groenten te kopen voor mijn soep. Natuurlijk, Stijn. Wat heb je nodig vandaag? Mag ik 1 kilo aardappelen, 1 kilo tomaten, 1 kilo uien en 1 kilo paprika's, alstublieft? Zeker. Hier zijn ze. Dank je wel, Maria. En mag ik ook 3 wortels, 1 bloemkool, 2 knoflook, een handvol bonen, nog 2 paprika's, een krop sla, 2 komkommers, 2 courgettes, een kool, een broccoli, 2 avocado's en een pompoen? Jazeker, Stijn. Hier heb je alles. Veel plezier met koken. Dank je wel, Maria. Tot ziens. Stijn gaat naar huis met zijn tas vol verse groenten. Hij is klaar om een heerlijke soep te maken. Bedankt voor het luisteren.